Aantjelle Soeboer giewaasje maar de leerlingen van MAVO 3 van het Lauwerscollege in Boetenpost in peteer over de politiek. En daar waard er als een echte celebrity onthellen. Ja, ik moest pikken op een foto inderdaad. Ja, ik kan net ongezien naar binnen komen, nee. Hoe is dat? Nee, hartstikke leuk. Enthousiasme is grut en dat doet me goed. Dat vind ik mooi. Kaars. Yes. Het was vooral de bedoeling om de leerlingen wat bij te brengen. Want zelfs mij ze nog net stemmen. Ik vond het een interessante les, want we kregen wat een inkijk in hoe de politiek werkt en we een paar stellingen. Ik vond de les wel interessant en ik vond dat ik heel veel informatie heb gekregen over de politiek. En dat ik ook heb geleerd om op andere manieren te leren kijken naar bepaalde dingen. In Den Haag wordt heel met de oermeesken praten in plaats van mijn meesken. En dat is ook de reden dat ik hier ben om juist mijn meesken te praten. Dingen op te hellen. Ik meesken die net stemmen mij. Als je mocht stemmen, 22 november, zou je dan gaan stemmen? Ja. Dus je hebt wel vertrouwen in het systeem? Ja. Goed zo. Gewoon leerlingen zo'n de stemberjachtige leeftijd wel naar onderen helje willen. Ik zou het stemrecht zelf wel naar rond de 16 jaar of zo verplaatsen. Ik vind dat 16 jaar op zich wel een goede leeftijd is, want veel mensen vanaf 16 jaar zijn al volwassen genoeg zeg maar, om te stemmen. Dat geldt niet voor iedereen, maar de meeste mensen wel. Moet zeggen, ik heb als 14-jarige op het moment heb ik best wel een mening. En heel veel mensen hebben een mening die ze niet kunnen geven. Mijn mening is op zich al wel redelijk bebouwd, vind ik persoonlijk. En ik doe er ook gewoon over te praten. Het is natuurlijk lastig om dat te doen. Aan de andere kant dat we het met name horen, en daar is natuurlijk wel wat voor te zeggen, is dat echt jonge mensen belangrijke mening hebben. Wat we nou wel eens om voorbij gaan. En het voorbeeld dat we hier namen, dat we telefoons in de klasse, dat we het oerbeslist, zonder dat de band hier echt het idee had dat ze daar zelf iets om bijdragen kunnen. En ja, in dat soort situaties vind ik wel, ja, dat we toch iets vinden dat we zo'n doelgroep beter jaren kennen en beter bereiken kunnen.